is denk ik echt het begin van alle ellende. We willen hier geen tweede Ter Apel 2.0. Daar pas ik voor. Bij de Servento-hal in Rusterveen wordt demonstreren tegen de komst van een tijdelijke neetopvang voor asielziekers. Die worden daar rond 11 augustus opvang in de nacht als het in Ter Apel te druk is. Nou, de gemeente had de inwoners daar net in van tevoren belutsen. Het is hun rouw op hun dak kwam. Het is hun eigenlijk min of meer door de straat heen gedouwd. En op die manier geven we net mijn man om. We hebben helemaal geen zicht meer op water uiteindelijk hier komt. Waar wel, waar net, waar gaat het al hier controleren. En het is één grote illusie dat wij dat hier alle jaar maar even oplossen. Het gaat nu om een lietskalige nachtopvang, waar eigenlijk alleen nog asielziekers in komen als het in Ter Apel te druk is. En s'nachts maken ze er dan echt net uit. Maar toch maakt je alsnog een soort zorgen. Nou ja, laat het zo zeggen, maar ja, dat zien wij er s'nachts nog net uit. Het is met wat moet het nou al jaar kosten? De belasting betalen maar dit het al je bekosten, want je moet er dan mee aan als ze uit Ter Apel daar. Waar draait voor die kosten al hier op? Ik vind het pure onzin. Ik binnen de actievierders net blied, maar hoe de gemeente communiceert. Dat vind ik gewoon echt cruel, want het wie al in de media bekend en toen wisten de omwennenden nog net. Die kregen de midjes pas de brief door de bus. En dat vind ik zoiets heel onpersoonlijk al eer. Er is een soort onvrede daar onder de mensen. En ze zeggen al van ja, waarom is die niet van de gemeente om dit even ons uit te lezen? Want dan hebben we er misschien iets meer begrip voor. Waarom is die niet? Nou ja, wij hadden wel uitlijn. Wij hadden dus toonsje morgen pas het besluit nam dat het kwam op verzoek van het ministerie. Daar hebben we gehoord aan Jon. En toen ben we echt met een crisisteam aan de slag gegaan van hoe kunnen we dat het beste vertellen aan iedereen. Vreed om een uur 12 hebben wij de gemeenteraad geïnformeerd met het verzoek tot embargo tot 3 uur middags. Tussen 12 en 3 middags hebben wij de buren geïnformeerd. Alleen tot ons spijt al een schending van het embargo terug forum. Zodat een aantal mensen al jaren van de website en van het woordnet. En dat had de communicatielijn eigenlijk een beetje in de war gebracht.